Nickje van Key Music. Hey Nick, hoe is het? Hey, goedemiddag. Daar zag jij een leuke vriendin. Ja, kom je daar nu pas achter? Alleen ze kan niet wassen. Nee, ze kan echt niet wassen. Ze verwas al mijn truien, word je gek van. Dus hete was 40 graden met een wollen trui. Ja, dat kan toch niet. En in het droge ook nog. Ook nog in de droger? Ja. Doet ze expres, volgens mij wil ze het wintertrui van Nino hebben. Ja. Wat zijn dan haar goede kwaliteiten? Tenminste, wat zijn de kwaliteiten dan? Ja, ze kan heel goed slapen. Krijg je nou weer zelf? Nou. Nee, mijn vrouw is heel lief, heel knap. Ze werkt heel hard en ze is goed voor de... Voor de kinderen, voor het gezin, dus heel blij met mijn vrouwen. Ja, ze moet koken hoor ik vanavond nu, zo'n beetje uit jouw woorden. Ja, ook. Dat doe ik elke dag. Elke dag gezond koken voor mij en voor de kinderen, dat vindt ze wel belangrijk. Dus, dat moet nu ook wel, met jouw nieuwe carrière die jij gelanceerd hebt eigenlijk toch wel een beetje. Ja, ja ik ben daar echt wel mee bezig hoor, want ik ben gestopt met roken. Ik train 4 keer in de week. En, ja, ik wil wel gewoon dat ik daar goed sta, weet je wel. Niet dat ik daar verschut sta, dus ik moet wel goed voor de dag komen. Voor alle duidelijkheid, jij gaat een kickboxcarrière doen. Nou, ik ga eerst één wedstrijd doen en dan kijken hoe dat me bevalt of niet. En dan kijken we wel verder. Misschien haal je het einde van de ronde niet eens, hè? Nee. Maar ik vind dat je het wel goed moet gaan aanpakken, Andy. Want je hebt een opkomst natuurlijk, hè, bij de kickbox. En dan hebben ze daar muziek bij ook. Ja. Heb jij al nagedacht over welke track, welk nummer jij wil laten afspelen als jij zeg maar zo die trap afkomt richting de ring? Ja, dat is de laatste ronde van André Hazes. Kijk toch wel? De laatste ronde? Ja, de laatste ronde van André Hazes. Nee, weet ik nog niet. Ja, Wij zaten hier persoonlijk, we hebben een hele brainstorm gehad vanmiddag voor jouw teamsong. Oh. Bijvoorbeeld deze. Ik zie jou zo die trap aflopen, Andy, hoor. Ja, natuurlijk. Maar er zitten heel veel vrouwen dan, hè, als ik moet vechten. Dat begrijp je wel. Ja, omdat jij zo vrouwvriendelijk bent. Misschien is dit ook nog wel lekker om Smack My Bitch Up te doen, Kelly. Oh, die is wel lekker, ja. Die is wel lekker. Ja, ik zal het... Ik wil je nog even horen. Ja, natuurlijk. Ja, dat is gewoon... Ja, dat is... Dat lukken, denk ik. Ja. Wanneer is dat de wedstrijd met Badr Hari gepland? Badr Hari komt niet meer terug in Nederland, toch? Nee, jij moet naar Marokko, dan kan je met Ronaldo mee vliegen. Oh ja, dat kan ook. Nee, joh, zover ben ik nog lang niet, daar kom ik ook nooit. Het is wel een topsport natuurlijk, het is niet zomaar iets dat je eventjes even doet natuurlijk. Nou, ik vind het wel heel gaaf dat je dat doet. Wanneer staat je eerste wedstrijd dus gepland? 9 april in Zutphen, bij Beast of the East. Okay. Hij doet wel een heel goed dieet nu, hè? Dat aardbeien dieet. Dat is echt top. Dan val je zo echt 10 keer. Je hoeft helemaal niet jezelf in te pakken in warme dekens en in bad gaan zitten. Dat is het aardbeien dieet. Dan mag je alles eten behalve aardbeien. Ja, ik heb geen. Dat als jij de nieuwslezer hebt, dames. Hij hoort hem wel. Ja, aardbeien dieet. We pakken hem even mee. Oké, top. Ik ga echt een leuk weekend. Jongens, succes daar. Ga je nog een bakeltje drinken, Andy, vanavond? Nee, vanavond niet. Ik moet vanavond trainen. Dus vanavond helemaal niks. Succes met je nieuwe carrière, man. We blijven je volgen. Top, dankjewel. Groetjes. Doeg allemaal. Doei.